bijna 12 uur. Ik ga paddenstoelen gaan plukken met mijn fiets. Lekkere paddenstoelen voor mij. Hé, wat doe jij daar? Ik was paddenstoelen gaan plukken. Maar dat mag helemaal niet. Dat wist ik niet. Dat is verboden, sommige kunnen giftig zijn. Je kunt ervan sterven. Ik zal het nooit meer doen, meneer Blijven, alsjeblieft. Oké. En je nu de paddenstoel? Oké. Kan ik nog ergens anders paddenstoelen gaan plukken? Nee, dat mag je nooit meer doen in dit park. Oké, dan ga ik wel weer naar huis. Dus ging de fietser naar huis en voelde zich het goed omdat hij een hap nam van de giftige paddenstoel.